Den Haag kent als meest dichtbevolkte stad van Nederland best wat uitdagingen. En over die uitdagingen ga ik met iemand in gesprek. Hey Jill. Hoi. Hoe is het? Goed. Hoe was het op school? Leuk. Ja, wat doe je ook weer? Voor klas? De paardenklas. Oh ja, de paardenklas was het, hè? Ja. Ja, wat wil je worden? Dat weet ik niet precies, maar wel graag iets met dieren. Waar wil je dan wonen, weet je dat al? Nou, eigenlijk gewoon in Den Haag. In Den Haag, ja? Ja, maar dan zou ik wel een leuk huis natuurlijk moeten kunnen vinden. Ja, dat is waar. Dan moet je wel een huis kunnen vinden, ja. En ook een huis kunnen betalen. Er zijn veel mensen die een huis zoeken, hè? Ja. En later natuurlijk nog meer als jij ook een huis zoekt. Nou, er zijn nog meer. Dus het is echt wel belangrijk dat we genoeg huizen bouwen. Genoeg huizen voor, nou ja, bijvoorbeeld studenten of gezinnen of mensen die starter zijn, die voor het eerst een huis kopen. Dus er moet best wel wat huizen bij, ja. Maar gaan jullie dan ook heel dit gebied volbouwen? Als we meer huizen moeten bouwen hier? Ja. Yeah. Nou, kijk eens om je heen. Een sportveld, speeltuin, een park. Wat vind je zelf? Eigenlijk niet. Doen we niet, hè? Nee. Laten we daar maar even heel zuinig op zijn. Als we huizen gaan bouwen, en dat moeten we wel doen, dan moet het op plekken waar het echt kan. Maar dan moeten we afspraken maken met bijvoorbeeld gemeenten om ons heen, de buurgemeente. Of bouwen op plekken waar het nog wel kan. Dus juist de plekken die groen zijn en waar je kunt sporten en spelen. Ja, dat vinden we als CDA heel belangrijk. Dat we die niet gaan inleveren. Daar moeten we heel zuinig op zijn. Hey, en Jill, zijn er nog dingen waar je in je wijk je bijvoorbeeld enorm aan ergert of zo? Ja, bijvoorbeeld het afval. Soms gooien mensen bijvoorbeeld een stroep op straat. Ah, dat is aas zo, hè? Ja, of schelden ze me uit. Serieus, ja? Ja. Je was uitgescholden? Ja. Dan moeten we als gemeente gewoon echt stevig tegen optreden. Dus zo ga je gewoon niet met elkaar om. Dan merk je soms dat Den Haag een beetje wat meer respect voor elkaar mag hebben. En wat beter naar elkaar mag omkijken misschien ook. Ja. Toch? Dat is belangrijk.